Zijn jullie er klaar voor? Now and not. Van deze plek. Je hebt pambammen voor me geregeld? Zei toch dat ik alles zou doen? Alles wat je wilt, krijg je. Dat is de Prince Bee garantie. Het gaat zo episch worden. En hier begint dan jouw couplet, Royal Bee. Zing maar gewoon iets. Je kunt het, zus. Ik ben helaas niet een rock queen, maar hoop dat je kunt zien dat... Jij kan dit. Ik ben helaas niet een rock queen, maar ik tel wel voor 10. Dus rock maar mee, misschien. Oh. Het spijt me, Queens. Ik weet niet waar mijn hoofd vandaag zit. Maar mijn creatieve flow is er echt even niet. Zeg me niet dat jij ook al een writersblok hebt. Ik durf het niet hardop te zeggen. Maar dat heeft ze 100%. Zullen we het anders omwisselen? Swag kan met ons jammen en Royal Bee kan wat kunsttherapie doen. Is dat een idee? Ik ben wanhopig op zoek naar inspiratie. Ik ook. Luister, we weten allebei dat jij de expert bent in alles wat met popcultuur te maken heeft. En meer popcultuur dan hier ga je niets nergens vinden. Je hebt mijn interesse. Kun je me een voorproefje geven van wat ik kan verwachten? We hebben een noodgeval. Geen mega super extreem noodgeval hoor. Eerder een klein ongemakje. Moet je dit nou zien? Deze discobal reflecteert het licht nauwelijks. Dus je hebt een stralende discobal nodig. Begrijpen? En groter. Doe ik. Had jij ook nog iets, Bibi? Nou, gezien het thema van de modeshow Tropisch Regenwoud is... vroeg ik me af of we het zouden kunnen laten regenen. Ik heb een super kleurverandering idee voor de finale jurk. Wow, te gek. Dan moeten we wel de leidingen checken en een regensysteem installeren. Wacht, als Neon Licious regen krijgt voor de finale... zou ik dan een grote entree mogen maken? Ik zat te denken, stralende popsensatie die uit de hemel komt vliegen. Ja, perfect. We hebben dan wel harnassen en een mat nodig, want veiligheid gaat voor. Je kunt dit weekend dus een vliegende, stralende popster en een binnenstorm verwachten te zien. Ik ben om. Dit gaat het evenement van het jaar worden. Gaat iedereen vertellen. Zie je dit weekend. Hey, City Babe. Ken jij de Mall of Surprises in Glitter City? Ja, maar echt, hier moet je naartoe. Kijk, zo doe je dat nou. Voilà, ik ben klaar met mijn meesterwerk. Ben je nou al klaar? Dat is echt een vet coole wolk. Het is een boom. Nou, ik vind het erg mooi dat de boom zoveel verschillende kleuren bladeren heeft. Zoals al die roze bovenaan. Dat is Neon Kitty. En dat de lucht zo superdonker is? Echt gruwelijk. Heel erg grunge. Het zou een zonnige dag moeten voorstellen. Dit is geen kunst. Sterker nog, ik voel me minder artistiek dan ooit tevoren. Je denkt er te veel over na. Creatief zijn zou leuk moeten zijn. Meestal wel, ja. Ik heb echt geen idee waarom het nou zo moeilijk gaat vandaag. Ik denk dat je te hard bent voor jezelf. Je vindt het leuk om te schilderen, toch? Ik zag je lachen toen je bezig was. Ja, ik ben er helaas alleen niet zo goed in. Dus? Niemand veroordeelt ons hier. Dus dit is de plek om risico's te nemen, plezier te maken en ervoor te gaan. Ik denk dat we dit weekend een themamenu nodig hebben voor de show. En ik denk dat ik dan eerst het thema moet weten. Het is een beetje tropisch regenwoud en een beetje... Glitter Llama Extravaganza. Eerlijk gezegd gaat het meer om de sfeer dan om alle details. Oh ja, zo werk ik ook altijd.
Al mijn boba wordt vers gemaakt van sfeer en dromen. Oh! Wacht, hoorde jij dat ook? Geen reden voor paniek. Oh, jee! En wat voor sfeer is het nu, onverschrokken leider? Je gaat het water wel weer aanzetten, toch, Prins B? We kunnen zo echt niet gezien worden. Nee, katjes, nee! Dat zijn geen laserspeeltjes voor jullie. Oh. Doe toch iets, Prins B. Maak je maar geen zorgen. Prins B heeft het opgelost voor je het weet. Blijf kalm. Dat klonk geweldig, Queens. En ik denk dat ik eindelijk klaar ben met mijn couplet. Oké, girls, vanaf het begin. Hallo. Royal Bee, we hebben een klein probleempje hier. Oh, er zit een spin op mijn gezicht. Eeuw, haal hem weg. Oh, grapje, laat maar. Het is maar een katje. Oh, hallo, klein lievertje. Oh. Waar is Prins B? We hebben overal gezocht, maar we kunnen hem niet vinden. Ik bedoel, we zien helemaal niks hier, maar ik heb behoorlijk hard geschreeuwd. Prins B! Oh, zie je? Geen reactie. Ik denk dat hij weg is. Wow!